Deze zeelen binnen vaak leeg en de taap stiet stil. Dat mat oors neffens het burgerinitiatief. Van 1 januari zou er een leegdrompelig cultureel centrum komen. De initiatiefnemers van Skaaf moet blijven zeggen dat er deze simmer duidelijke afspraken maken binnen hoe de financiële huishouding voor de komende 3 jaar. Het verbruik van stroom, gas, licht enzovoort, alle kosten, de belastingen die er op het pand zitten, die betalen we alle eer wel. Dat maar we even ophoesten. De initiatiefnemers hier erop rekenen dat ze ierlijk zo'n €40.000 voor het pand betalen moesten. En meer net. Maar nevens de gemeente binnen ze wat vergeten mee te nemen in de berekenings. Nou, dat zijn de rentelasten. Die zou je kunnen ombuigen in iets wat huur heet. Maar het punt is dat als je eigenaar bent van een gebouw, dan horen daar natuurlijk een aantal lasten bij. Dat weet iedere pandeigenaar. Je kunt niet een deel van de lasten weglaten. Als je dat thuis doet, dan ga je op een dag failliet en dan kan dat natuurlijk ook niet. Maar dat hebben we niet afgesproken. Ook in de raad niet, is niet genoemd, nooit gezegd. Nou, er is geen sprake van dat de gemeenteraad heeft gezegd dat het zonder sluitende begroting kan. Als wij de huur moeten betalen zoals de gemeente dat wil, gaat niet door. Trekken we de stekker eruit, want dat kunnen we financieel niet waarmaken ten opzichte van de laagdrempeligheid die Skaaf beoogt. En dus komt er nou een eind aan de lange historie van Skaaf. Of toch net? Ik ging er gewoon van uit dat men een plan aan het maken was om te kijken van hoe kunnen wij Zalen Schaaf zo invullen dat het ook budgetair neutraal kan. En men gooit nu eigenlijk al helemaal voor aan het proces de handdoek in de ring. Want het gaat nog niet over geld, het gaat over de invulling van Zalen Schaaf.